waar wie oors, benauwd. Tjennen met die dreun wolken van de Atlantische Oceaan over het land. En het wordt maar even de begonnen te regenen. Ik ging geen hekel aan Rijnwater en ging terug naar mijn werk. Mijn ballen hield ik zittend onder de kar op. De Rijn tik op de motorkap van de International. Stadig waren de drippen grauwer. Onder een grijs gordijn over de krieten hong. De eerste klap en tonger wie nog een voor dat ik een auto aankom. Hey, mooi komen. De binnenkskruwers die schreeuwen alleen nog maar om het schreeuwen. Heb ik het idee. En dat moet ik vooral doen aanblijven, maar ik wil graag dat mijn boek lezen worden. Want ik schreeuw ze net van mezelf en van mijn vrouw. Ja, die moet natuurlijk ik lezen, maar ik wil graag dat er volle meer bezig ben. Die ervan ze maaien en wollen wat ze willen. Als ze het niks vinden, maar ze het ik zeggen. Maar ik wil ook graag ze lezen worden. Omdat ik vroeger een heel groot boek lezen en ik weet hoe mooi dat is. De verkoop van Frieske boeken rint waarom. Schreeuwers zijn ontevreden. Ze vinden dat er meer gebeuren moet. Maar binden nog lezers van Frieske boeken? En hoe zal de provincie de literatuur tenai nog stiepje? Ik geloof dat iedereen zit. Goedemorgen alweer. Doe ik op 13 oktober een liedsteekje op Facebook zetten, hier ik dit net tocht. Dat ging op boeken. En er kwamen 243 reacties op. En daarom zit je hem hier nou, omdat wij daar wat mee aanwonen. 9 november 2013. Ferdinand de Jong en oren Frieske schreeuwers binnen bij elkaar in Bitgem. Ze willen de Sutelactie waarom en pakken je het zelfs de kroon op. Ik lees haast de spansjes op die de dik uitgaan. Je krijg ik een bomboekje. Als mensen geen contant geld hebben, dan kan je hem dat gewoon opschrijven en dan wordt dat letter verrekenen. Want wij zo'n pinautomaten hebben, maar dat is helaas net slagen. De schroeverskalenders die kennen erbij voor €5 als er een boek verkocht wordt. En als laatste punt, de boeken moeten maar levend behandelen worden. Vreunen ben de roer al om die heren. Als de tjeuwers dan best naar de vaart. Vreunen voor het leven, vreunen voor het dag. Ik ben blij dat ik zo'n soort vreunen hadden. Het wie een vertrouwd beeld in Friesland. De Sutelactie van het Frieske boek. Er wordt soms van ton verkocht. NPO, VOEK, VOEKE, VOEKEN, boeken, levenskwaliteit. Maar in 2009 werd de Sutelactie afgeschaft. De schreeuwers haar stichting Chill oprichten, maar als doel het Sutelien trot te zetten. Ik heb het idee dat die Sutelactie heel botmeest was. De Frieske boeken zijn net meer zichtbaar. En dat is de grote manco volgens mij wat er op dit moment aan de hand is. De boekwinkels worden minder. En als ze dan al een stellingje met Frieske boeken hebben, staat die meestal achter in de hoeken. Maar woorden, het Frieske boek is net meer zichtbaar voor het grote publiek. Wils dat ik wel denk dat er een heel soort mensen nog binnen die het graag lezen willen. Maar ze weten net hoe ze erom komen. Maar ik kom hier voor het boek van Klaas of Pietje. En ja, dat hebben we net. We kunnen het wel bestellen. Ja, dat werkt het net. Je moet een boek zien en je moet het pakken. Het is een emotie omkepen. Je moet het even vieren, even zien en een paar bladzijden lezen. Dan keep je hier dat. Als ik in de Lietse boekhandel in Friesland kom, in een gemiddeld Liets plak, sinds Akkerum, dan staan er 2 plankjes Frieske boeken. Waarvan de helft in op papiertje. En op de tafel liggen de boeken die hij krijgt met de rug van de tour. Bij de organisatie, dat hij bij aansluiten is, leverde op de rug van de tour. Dus de Dan Browns, alle Grutte, Saskia van Noord, alle bekende namen die het veilig binnen. De nijste boeken die worden altijd wel prominent deel zetten. Alleen als je altijd wat oudere boeken binnen, ja, dan staan ze in de kast en dan is ze net meer zichtbaar. Maar dan is het alweer minder interessant. Hè? Ik voor een boekhandel, nou ja, als ze erin investeren hebben, dat is dan niet prima. Kist boekhandels net dwingen om boeken die het net goed verkopen voor ons te lezen. Boekhandels hebben dreiging nog.
Maar je kan er wel iets eromheen organiseren. Ik heb wel eens bij een presentatie 100 boeken, Frieske boeken verkocht. Geen enkel probleem. Nou, het is net de kurk waar we op drullen of zo. Maar het is gewoon, het jet er natuurlijk wel wezenlijk bij. We bezieken het ook zo volledig mogelijk te houden. Maar bijvoorbeeld met name literatuur is gewoon dreig. Ik bedoel, er wordt minder lezen in het algemeen. En Friestalig is er natuurlijk ook een niche. Dus er is toch vergrijzing in het publiek. Dus die aantallen gaan wat omleeg. Maar zolang dat kind houden we het natuurlijk wel op variëren. Goedemorgen. De kronen. Oelala. De superlactie. De weerderweg. Een agenda. Een agenda. Een boesboek. Een boesboekje? Een boesboek, ja. Ik moet graag van Dirk van de Ploeg. En schroeuwers, net wat hinder dan Schroeuwers kalender voor €4. Ja, €4 hebben we erbij. Die moet ook ergens lezen bij mij. Dan is het duidelijk. Lees je ook graag Fries? Jawel. Ja, dat maakt me net zo uit wat ik lees. Had ik nog eigenlijk in. We lezen net minder, maar oors. Minder van papier, meer digitaal. Boekhandels en uitjouwers hebben dreig. De omzet in boeken is in de oorroende 4 maar 20% omleeg gaan. Frieske romans gaan nog minder. De verkooproen in de oude 10 jaar maar 30-40% waarom. Voor de provincie is dit een cruciaal jaar. Hoe zal de Frieske literatuur ten nice type worden? Wij vinden de Frieske literatuur heel belangrijk, omdat dat een barometer is van hoe leven is uw cultuur in Friesland. En daar heeft gewoon een sterke literaire traditie bij. Nou, wij stipje dat al jarenlang en dat doen wij met boekensubsidies, dat doen wij met instellingen als Tresor, met de AFOEK, met experimenten als 10 Books van Friesland. De Frankfurter Boegenmessen, wij bezieken de laatste tijd meer internationaal te werken en de grenzen over te gaan. En te zien dat we daar een nieuwe merk vinden kunnen, omdat we hebben te maken met een lied taalgebied. Dus dan moest altijd zien van hoe kunnen we groter worden in die zin. En wat vernemen de uitjouwers ervan? Steven Sterk had zijn gruthandel op een gediek. Hij is boekverkeper in de Ramsch, restanten van nieuwe boeken. Den Jonken had er uitjouwerij Bornmeer. De verkoop van boeken is verloren. Dat geldt net alleen nog voor Frieske boeken. Ik de Nederlandstalige boeken, die verkoop is heel anders als verhinnen. Dat heeft mij de concurrentie te krijgen van oren media en dat heeft mij verloren in leesgedrag te krijgen. In die zin is het verkoop van het Frieske boek net anders als het Nederlandstalige boek. Het heel makkelijk zijn van er willen minder Fries lezen. Nou, dat zult misschien wel een ambitie, maar dat kiest net voor raak in de civische. Jitske Kingma is eigenaresse van uitjouwerij Elixir in Ljouwert. Van de Frieske boeken wil je net rijk, maar dat wil net zeggen dat er geen belangstelling voor is om ze te kopen. Binnen denk ik genoeg mensen die ze kopen willen, maar ja, die moet je ze soms brengen, zodat ze weten waar ze binnen. Nou, en als ze net in de boekhandel vinden, dan moet ze het op orenplakken aantreffen. Dus ik ze opmerken, of mensen komen hier wel eens, of die Zuidlactie is natuurlijk een prachtig initiatief. Dan komen de mensen er toch maar in contact. Maar ik ben net zo'n taalstrieder die zei van iedereen met Fries praten. Maar ik ben wel een idealist. Ik beziek je wel zo volle mogelijk Frieske boeken uit te brengen. En daar wil je dan net rijk van. Maar ik heb oorboeken in mijn voers dat ik meer een oer hoor. En om eerlijk te wezen ben dat de spirituele boeken. En ik weet dat een heel grote Friesen er helemaal niet van aan hadden. Maar het is wel vaak zo dat die de Frieske boeken betalen. Wees. Goedemorgen. Zuidelactie. Ja, ik zeg even de bennenboekjes, want ik heb wat kleinkinders. Dus ik is er heel op geworden, zeg. Ik hou er meer van de familieromans en van vroeger en een beetje hoe het echt in het leven is. En hij houdt er meer van science fiction en misdie en zakzoekspel. Heel Ferdinand dan? Hey. Toch?
Hey, deze? Oh, deze. Oké. Oh ja, zeker. Ja, nou, dat kan haast niet missen. En had je man graag misdierromans lezen, maar dat is die. Is dat die? Ja, die is vliet hieruit komen. Dat is een misdierroman. Als wij net zorgen dat de Friese boeken verkocht worden, dan zullen wij op een bepaald stuit uw Friese literatuur verliezen, uw Friese taal verliezen. Daarom, succes, Joert. En nou maar de boek. Rink van der Velde behoort tot de jongere generatie Friese schrijvers. Hij publiceerde een 6-tal Friese romans. Ik denk in het Fries, ik droom in het Fries. En het is voor mij vanzelfsprekend dat ik in de eerste plaats Fries schrijf. Bovendien schrijf ik overdag voor de krant voortdurend Nederlands. En in mijn eigen tijd is het prettig om ter afwisseling Fries te schrijven. Ik vind Fries leuker. Het arkje van Rink van der Velde op een veenhoop wordt nou broek door schruwers die het daar een skofje weerom bloeken willen om in alle rest te schruwen. Ik heb alle boeken van Rink. Zijn wijze van schruwen, dat docht mij wat. Het oergewone meesting schruwen. En ik luister in spreektaal. Hij ziet het hier, hij wie hier aan het iel vangen en aan weet ik het wat er hier al uitvriert. Ja, dat spreekt mij ik wel aan. Ik bedoel, ik ben in de natuur grootgebracht en daar spreek je dat aan. Ik trouwens krijg een heel grote snoek. Heeft hem net, hè? Die zijn knaap. Ik schreeuw in het Fries omdat ik dat mooi vind. En omdat ik merk dat er een hele grote mensen zijn die dat mooi vinden. Maar het is net zo dat omdat die taal nou zo onder druk staat, dat ik dan denk van dan moet ik beslist in het Fries schreeuwen. Nee, dat is van mij de gewoonste zaak van de wereld om in het Fries te schreeuwen. Je bent erin grootgebracht, dus het is de eerste reacties en de eerste wijze waarop je hoe dingen nadenken, die ben in het Fries. Tenminste, zo beleef ik dat. Als ik masseer doe, dan doet het masseren en dan doet het me niet pijn. Dat is het verschil. En, het is een taal die dichtbij je is en die je eigen is en die je mooi vindt. Lees jou ik wel eens in het Fries? Ja, vind ik leuk. Komt wat dichterbij, hè? Ja. En dat vind ik juist zo mooi. Het is wat eigener. Wat heel dichtbij je. Ja, vind ik heel mooi. Ik kan het wel goed lezen, ja. Maar het is nog net zo dat ik een soort Friese boeken in mijn boekenkast heb. Dat net. Vooral de boeken die dan het leven beschrijven van misschien de vorige eeuw. Dat vond ik heel erg leuk om te doen. En van Teun de Vries heb ik inderdaad wel Friese boeken gelezen. Stief Memmierde, ja. Uit lezersonderzoek blijkt dat 1 op de 4 Friezen Friese boeken leest. Dat meest vrouwen binnen. Die lezen liefst streekromans, bennenboeken en gedichten. En dat 80% van de Friezen het voortbestaan van de taal belangrijk vindt. De binnen in het Fries ik wel bestsellers skreun. Bij Gelieks 50 Jelien, de smeerlappen van Anne Watman, 8000 boeken verkocht. De boeken van Hielke Speerstra, maar als topper Het Vrede Paradies, meer dan 30.000 van verkocht. En Rink van der Velde, Verroring van Lucht, maar 34.000 het best verkochte Friese boek. De Sjost, de boeken die hebben het in Nederland rondom op een woord had die het dreig. Dus ook de Friese literatuur had het dreig. En dus is het roeg wij sinds een keer dat we 2 groepen in Friesland hebben. De ene groep die bezieken te voorkomen dat we in de hel komen. Nou, en de hel is dan een plak waar geen Friese boeken lezen worden en zeker net kocht worden. En de andere groep die is dwaande om naar de hemel te gaan. En de hemel is dan de 21ste eeuw met sociale media, nieuwe podia, festivals, digitale platforms, crossovers, culturele haatstetsjes. Maar en dat zijn 2 verschillende energieën. En de provincie, wij zijn dwaande om dat te verbinden en te zien. Hoe kunnen we nou met elkaar tot een droge visie komen op de literatuur in Friesland en een sterk, ook internationaal literair klimaat? 10 oktober 2013. De provincie en het Nederlands Letterenfonds brengen 10 Friese romans naar de grootste boekenbeurs van de wereld, de Frankfurter Buchmesse.
Rita de Jong had de list geerstald en beziek het Boetelandse uitjouwers te interesseren voor een oerzetting. De Friese literatuur kan daarvan profiteren. Nou, ik denk feitelijk dat het voor gewoon de hele Friese literatuur een positief effect heeft. Want het is nou de vernemste ik aan de mensen met wie ik praat dat die het heel nieuwsgierig vinden. Dat er een Zuid-Afrikaanse uitjouwer is van prachtig mooie boeken. Echt de pareltjes, zou ik maar zeggen, van de Nederlandse literatuur. Die had die brochure opgestuurd kregen bij de 10 Books van Friesland. En die zei van, wat is dat? Wat bijzonder. Hier moet ik wat mee. Is het voor u een optie om dit in vertaling uit te brengen in Zuid-Afrika? Ik geloof wel. Wij zeggen altijd, Nederlands is voor ons een venster op Europa. En ik geloof Fries is ook voor een Zuid-Afrikaan een venster op Europa. Afrikaans is net zoals Fries een minderheidstaal in Zuid-Afrika, zoals in Nederland. En ik geloof wel dat de minderheidstalen ook gehoord moet worden. Hoeveel kans maakt het Fries kans? Elk mooi boek maakt het een kans. Dus of het nou een Fries boek is of een boek in een andere taal, dat maakt het net uit. Er zitten hier de zoveel liefhebbers van mooie boeken. Als ik iets merken heb, dan is dat wel. Dus een mooi boek. Maar er is ook kritiek. Frieske schrijvers vonden dat de Jong te volle oude romans meenam hier naar Frankfurt. En ik uit jouw Jitske King maar hier het oors aanpakt. Commerciëler. Nou, ik vond het een hele dreige karm te verkepen, moet ik zeggen. Want ik ging er zelf natuurlijk altijd heen. En dan heeft soms een minuut de tijd om in mijn snel verflauwende aandacht te proberen in je eigen juweeltjes onder de aandacht te brengen. Nou, en dat zag ik net direct gebeuren met groene mensen en leefde daar. Dus ik hier zelf, als ik daarheen gaan voor Friesland, dan hier ik echt een topper hebben dat je 24.000 van verkocht in. Dus dan kon je zeggen, famous in Friesland, zou volle exemplaren te verkocht worden. Nou, en dan heb je volle jaar de aandacht dan wanneer het inhoudelijk literair verkeepje maakt. Waar gaan we mij nemen, Mat? Ja, Hielke Speerstra. De Korenkruistocht. BP van Hielke Speerstra. Deze, die hadden we gekregen, dit hebben we de hele week hier. Het is een boek voor maanden weer. Dus we zijn alleen, deze. Daarom. Het hele boekenverkeer in Friesland leidt helemaal op een kont. Zowel bij het lezersdom, om zo maar te zeggen. Die moeten eigenlijk, de Friesen moeten boeken wat naar de kont gebracht worden. En dat is bewezen. En doet de kroren voortgaan, dan zeg ik het zwerk al drieën. Ik ga zelf net al te volop te klagen hoe de verkeer, maar ik ben er net alleen. Ik vind het verschrikkelijk dat er volle meer boeken verkocht worden, kennen dat er verkocht worden. En in Leeuwarden is net een apparaat van in plak komen. Ze bezieken van alles, maar dat gaat net goed. De hele infrastructuur van kroon, van vrijwilligers, die is voortgegooid met de kronen. En we moeten bezieken dat we op gang te krijgen. Maar dat krijgen de schreeuwers alleen nog net vallen hoor. De stichting Boeken van Friesland beziekt het via alternatieve verkoopkanalen als merken, beurzen en squallen Frieske boeken aan de man te brengen. Ida Hedema regelt dat en houdt ik de boekhandels bij. Ik kom bij de boekhandels, dan noteer ik wat er stiert, of wat er net stiert. En dan vul ik dat weer aan. En boeken die heel goed rennen, die bestellen ze natuurlijk zelf wel bij. Maar ik wil graag dat het assortiment natuurlijk wel een beetje breed blijft. Zet het maar even op de mail dan. Ja? Dan zeg ik ze gauw mogelijk even. Oké, want er zitten best wel titels bij. Ja, er zit best wel een gat in. Er komt net voor niks, neem ik op. Nee, dus, nee. Ja, we moesten dus in ieder geval 40% of €40.000 omzet halen. Nou, en dat is goed slagen, want ik heb in ieder geval mijn normale verkoop, dus opskwalen en mijn evenementen hebben €60.000 binnenhalen. En we hebben het initiatief, Boek van de Mannen, ben we mij begonnen, ben we in oktober mij begonnen. Nou, dat is een 4 maanden aan de gang. Dan hebben we toch al een lietse 1000 boeken verkocht. Dus dat is ook weer extra omzet. En dat is echt een beetje literatuurbevordering. Wij zijn uiteindelijk wel een commerciële onderneming. Dus als wij vernemen dat de vraag minder is, ja, dan krijg je automatisch verskraling van het aanbod ook niet zitten, maar wel dat er minder prioriteit is. Maar dan komt je de winkel binnen en dan staat wel meteen in de Friese hoeken. En we hadden een aardige zwikje steen, dus u zult net lezen. Maar het is echt wel vraag- en aanbod kwestie voor u.
We zijn hier bij de kerk in Kwarthem, bij mijn werk. Ik hou me de waan met kerkhouden. Ik ben beheerder van Noordel Kerkhouden en ik doe het onderhoud bij Noordel Kerkhouden. Ik gewone werk als politie zelfstandige, dat gaat voor het schreeuwen, want ik heb een huishouding en die moet onderhouden worden. En van het schreeuwen wil je net rijk sterker, nou in principe levert het helemaal niks op. Dus nee, het werk gaat eerst voor. Uw taalgebied is het lieds om van de verkoop van jouw romans en boeken te bestaan, dus dat moet je accepteren. Als je maait is, dan begint het meen en het spul weer, dat doe je de hele zomer. Eerst moet de bladen vallen, dan moet die opgenomen worden. En onder de tijd komen er ook mensen die waaien en die moet je begraven, dat jij er ook bij. Alle mensen die hier lezen en komen, die hebben een verhaal. En ik ben gek op verhaal, dus ja, dan is het een inspirerend plak in het wezen. En het heeft natuurlijk ook iets mythisch. Als het door deegraven is, dan is het laatste was het vriend dwangkenst. En als je dat goed doet en als de familie dat mooi vindt, dan is dat dankbaar. En die jaren viersten te hut hoe de smelle reed. Roenom vliegen vogels hastig voort. En ik kreeg in de gaten weer op een pick-up in deze contraille en tigen handig weer. Dwars door de bosken heen slingerde het paard hem van heuvel op en heuvel deel. En die ontdekte een soep naar skookje om, maar de politie wie je grip net te vinden om de zaak te controleren. Nou, het is een jongen die naar Canada gaat te stage en daar dingen beleeft. En hij komt daar bij een boer en dat accordeert net altijd lekker goed. En nou ja, wat er dan weer nog bad, dat moet ik nog bedenken. Maar dat had zelf ik mij maken. Voor een paard al, ja. Het was een heel vervelende periode. En kun je vertellen waarom? Nee, dat komt in het boek. Laat ik het zo zeggen, je hebt mannenboeren en je hebt striemenboeren. En ik zit bij een striemen. Ja, ik heb wel belangstelling voor bennenboeken eigenlijk. Ja, ik werk zelf in de bennenopvang en ik werk op een Friestalige groep. Ja, dus dat... wat aardig. Ja. Wij hebben als stichting Chill het idee dat de verkoop van Friese boeken, toch dat je bij Zuteling sterk verbeteren worden zal. Die hebben op Turk, hè? En die insteek is er net bij de orinstanties. Nou, dan nemen wij dat op u. Nog heb ik de beurs wel bij me, maar er zit net zo volle cash meer in. In eerste instantie zult op het dorp of 10 en 12 uitkomen, denk ik. En dan, dat houden ze in alle sneuren in september. Nou, geweldig. Succes via de succes. Ja, dankjewel. Dat lukt al. Kinderskruwers die maar die Zutelactie dwanden binnen en in september daar weer maar verder in. Kinderen, ik reken je op financiële bijstand van de provincie? Daar hebben we nog geen geld van roest. We hebben geld voor de literatuur beschikbaar gesteld. En nou, dat zit nou bij boeken van Friesland. Maar die kennen natuurlijk best bij boeken van Friesland zien dat er een vorm van te vinden is. Dat wie ik de opzet van Boeken van Friesland om liedskalige Zutelacties in dwarpen te hebben. Hè? En dat is nog net echt op gang komen. Maar goed, dat wie wel de bedoeling. En gebeurt dat ik? Zal dat gebeuren? Nou, dat hoop ik. Ik heb nou eerst dit hand, dus daar wil ik nou ook mee aan de slag. Nou ja, en dat Sil daarbij helpt, dat vind ik prima. Zou je net meer geerwerkje maken? Boeken van Friesland en de Skruwers? Ja, eigenlijk wel. Ja, nou, met mijn channel geert. Dankjewel. Ik vind het leuk dat die schreeuwers zelf, ik voor een part, hun verkoop regelen. Want de tijd dat een schreeuwer en een uitjouwer boeken uitjoeg, die is al lang voorbij. Dus je moet als schreeuwer ik actief wezen. En dat lieten ze dan op die manier zien. Nou, het wie een instrument wat op die dag hartstikke prima ging. Ik denk dat het ook heel gezellig weer. Dus dat is natuurlijk mooi. En dat ze dat zelf als verantwoordelijkheid van hun zorgen, nou, dat vind ik, ben ik helemaal voor. Ik denk dus net volle meer dwangkeest was nou dorst. Behalve dan de Zutelactie. Want dat is wat ik correct zei over die verkoopkanaal niet verdwijnen. Je moet in Friesland een andere verkoopkanaal creëren. En dan moet of Lietse winkeltjes wezen of je moet er nog door. Dus dat
past heel goed bij Friesland en bij de verkoop van de Friese boeken. Dat vind ik een geweldig initiatief. Net elke keer is digitaal bereikbaar. En sommige mensen vinden het fantastisch dat er aan de doorbellen wordt. Nou, prachtig. Dus als mensen daar maar de schouders onder zetten, dat vind ik alleen nog maar goed. Maar de schroeven zeggen van je moet in Friesland de mensen de boeken naar de kont brengen. Ja, misschien is dat in deze fase nog wel zo. Nou, dan doen we dat maar ook. Als we denken dat dat de moeite waard is, nou, dan is dat een goede zaak. Maar takelijk maar echt dat naaie paard op. En dat is digitalisering, naaie farmenziekje, crossoverziekje, vernaaien. Nou, dat zijn wij die twee groepen die ik graag bij elkaar brengen wil. En daar maken we net zo channel over actie. Schreeuwers zijn natuurlijk vaak wat introverte mensen. Die zitten te stinnen op een boek en het is er. En dan gaat het vanzelf. Maar ja, dat is niet zo, man. Er zijn heel veel oormensen die dat ook die in hebben. En dan begint het eigenlijk pas. Dus dan is de Sutelactie gewoon een heel goed initiatief. Dat past ook heel mooi, vind ik, binnen de Friese cultuur. Gewoon de schouders eronder, mensen opzoeken, contact zie je. Ja, maar dat mag je kennen. Ja, dat is wel heel iets, hè? Ja. Dat! Ja, dat is heel klein. Heb je nog iets heel moois? Dat is Greg uit. Kijk. Dat is met de voorleesboek. Dat is mooi. Dat is heel leuk voor. Ja. Dat is het... Nijntje. Liedjes staan erin. Nou, jongens, jongen, alsjeblieft. Tegen dank. Verder in, succes verder. Dank u wel. Ik hoop dat ik nog een keer heel mooi boeken schrijf, want dat lijkt me heel mooi. De tijd voor vrienden kennen en inspiratie. Dat zoek ik ook graag wel. Het is mooi om je verhaal op papier te zetten en het is ook mooi dat mensen het dan lezen en zeggen van het wie inderdaad een mooi verhaal. Het is een mooi verhaal. Ik denk dat is minder uw. Ik wil graag dat mensen mijn boeken lezen. Daarom ben ik maar die stichting begonnen. Ik wil graag dat die boeken verkocht worden. Net alleen min, maar ik van oorlogscruise dat mensen een mooi verhaal lezen. En, dat vind ik belangrijk. Ik heb vroeger toen ik liet een heel grote boeken lezen in de bibliotheek. En ik weet hoe mooi dat is als je in verhaaldoeken kent en je daar helemaal in wijwoorden kennen. Dat weet ik.